Ja hoor, pak maar lekker. Nee. Wie? Jeroen Bos van Indië Stadslab, Ruud de Jong van België en de Shamrock en wij van Niels Café. We hebben met z'n drieën de handen ineen geslagen en het water in Almelo bezet te krijgen met vaartuigen die je kunt huren. Dus, ja, want wat voor vaartuigen komen hier zo dadelijk? Dat zul je zien. Het zijn bevarende eendjes. Dus waar je met twee volwassenen en één kind of twee kinderen en één volwassene in kunt zitten. En lekker elektrisch, dus ook groen, door de haven heen kunt varen hier in Almelo. Ja, en de wethouder, wat vindt u ervan dat zoiets er ook bij komt? Nou, wij vinden het mooi, wij ondersteunen dit als gemeente. Dus we hebben bijgedragen ook aan het geheel. En als je zo'n haven hebt, moet die gebruikt worden. En wat er nou aankomt is natuurlijk voor de kinderen die hier zijn hartstikke mooi om straks hier mooi te kunnen varen. Dat is hartstikke leuk. Dus we zijn er heel blij mee. En zeker omdat het ook gewoon initiatief van ondernemers is. Hè. Wij hebben dat niet bedacht, dat hebben zij bedacht. Ja, want die boten, en het zijn er drie geloof ik. Ja. En die hebben ook een bepaalde naam gekregen? Die hebben een bepaalde naam gekregen en die gaan we zo meteen onthullen. Maar het blijft niet bij deze drie. Hè. Er komen ook nog allemaal kano's. Ja, waterfietsen. Waterfietsen. Dus ja. Er komt veel meer in de haven. In de zomer en in de winter gaan ze wel in de opslag. En je kunt ze straks huren per half uur of per uur. En waar kunnen de mensen ze huren? Bij jullie, bij het café, bij Niels? Hier bij Niels Café kun je ze huren, hier kun je de sleutel krijgen. Maar je kan ze bij alle drie de ondernemers, kun je straks alle drie de soorten voertuigen kun je huren. En dat kan via de website vareninalmelo.nl. Heel mooi initiatief en daar staat de wethouder natuurlijk volkomen achter. Ja, hartstikke mooi. Dit is wat we willen. Een bruisende stad met een bruisende haven waar voor kinderen wat te doen is, waar mensen graag naartoe komen. Nou, wat wil je nog meer? Dankjewel. Graag gedaan.